Oké, nu zijn we terug voor het vijfde poort van dit thema. We gaan reden van dat onze Beloonung maakt een eeuwige onderscheid. En ik wil helemaal de Lebenswasser Church bedanken voor mij gelegenheid geven het thema te brengen te je. En we hebben een training gegaan en ik hoop dat je wat erin neemt wat je kan helpen in je leven. Ik wil een beetje terugbakken naar wat ik zei in mijn vrije klas. Daar reed ik van mijn mama. Dat we een paar jaar niet had kunnen eten. Bloos dat maar de bloeduren moest eten en zo weer. En dat God had gezegd aan mijn zuster dat zij deed reich lijden. Ze deed niet tijd over water en zo weer. Maar eigenlijk waar ik er nog bij zei dat zij wordt niet dollar raad, wenn ze reich lijden deed. Ze kreeg best een loon daarvoor. Ze wordt niet dollar raad, oder wenn jij raad. Dat is al aan de loon bent, wat ze is een kind Gottes. Dus eigenlijk wat die beleefd was lang terug, dat God kwam en stond aan en met een luide stem zei, du bent mijn kind, ik wil voor die oppassen. Dat is eigenlijk wat er passiert deed. Dat wie mijn mama zei verweerd, dat zij, nu wist dat zij Gottes kind wie God had het zelfs gezegd met een luide stem, dat wist hij dat in de stoel. En zo zij is een kind Gottes en dat lieden. En we worden beloond voor reich lijden. Wanneer we erg lijden, we doen zeer beter en we doen tijd, we niks een beschuldigd ver en zo weer. Dan is er geen beloning op dat. Als ik dit mij vloog met een plane, dan weer in een airport, dan zei ik dan de mama, die had een kind wat er niet normaal was. Het kind was zeer luid en kon niet reden en zo weer, was zeer luid. Maar dan zei ik de leid wat deze mama had voor dat kind. Ik dacht zo, man, daar wordt een loon komen op dat. Wanneer een kind heeft, vielleicht wat niet gewöhnlich heeft, niet kan zo gaan als andere kind, of niet kan reden, of wat immer. En dat kind het leven behandelen, bezorgen. Daar wordt een zeer grote beloning komen op dat. Dat het niemand vergeet. Niemand zal geloven dat, ik zie bloos zo slecht af, ik wil ook maar gelijk Therese, zo andere doen en ik kon meestal niet waar weg voor en ik liet hier maar thuis blijven en ik zie ze alleen met dit. Daar wordt een grote beloning komen op dat het niet vergeten. Niet vergeten. En eigenlijk wat je wel kort bij zei, krankheid komt niet van God. Krankheid komt door de mensheid gevallen is en zin. Krankheid is spekkerkruid. Dat zie ik God zijn plan dat zo spekkerkruid zijn. Maar door Adam even zich verzinnen, niet komt er spekkerkruid over deel. Dat nu hebben we alweer kruid op ons land. Krankheid is krankheid. Dat is een vrucht van de zin wat een mens begonnen heeft. Dat we niemand God zijn plan. En zo we gaan ons allemaal aan arm lenen. Hij weet krak waar dat staat. En hij kan ons helpen aan de law. En eigenlijk wat ik blijf te zeggen, er zijn veel zonen wat de zin begonnen hebben in het leven en ze voelen zich zo schwierig verdomd over dat. En ze voelen zich zo, ze weten niet meer als ze raad zijn. De vrouw is dan haar, had ze Jezus Christus aangenomen als zijn persoonlijke heiland. Dat is dit. En had ze wat je doen wat ze niet hadden zult. Voor dit wil Jezus die vergeven. En dus ik ken zijn mensen die een voerder, waar ik niet groot aan denken, dat was ganz kürzlich had met de vrouw te doen. De vrouw kwam aan en zei ze, de man was groot gestorven en zei ze, we hebben in ons leven soms zware tijden gehad. En ik soms zeer fijne tijden gehad. En zei ze, mijn man, die een kleine kind aan je voor als we ons grootste bevrijd hadden. Al vele jaren terug, die weer leef ik al 50 jaar bevrijd. En ze zei, de man kan zich niemals vergeven voor dat. Dat is zo veel, die kan zich niet vergeven dat dat kind had doodgevoerd. En je vindt een weg ver hij gestorven, dan wordt hem nog klaar dat God had hem vergeven voor die zin. Voor dat eigenlijk, wie ik maar de zin, dat we ganz aanwijtend geworden. Nu had hij zijn levenstijd dat erom gedraagd. Wanneer hij een woord gedaan had, wordt hem zeer leid uit. Zeer zwaar weer. Maar God wil hem hebben al veel eier vergeven, hij kon fijn het leven hebben. Nu had hij zich levenstijd erom gedraagd met dat. En manchmal treffen de mensen die velen zo dat wanneer ik niet vergeven doe voor wat je gedaan hebt, dat is niet graag. Ik moet lijden voor dit. Ik zal lijden voor dit. Ten minste voor de haasvlekken
Je hebt vielleicht, man hat vielleicht verleefd. Als zo'n kind geboren worden door dich. En dat kon ik niet ver vergeven. En dan valt het zo, ik moet dat ver vergeven, dan geef ik me te veel ruimte. Jezus zegt, hij dat is voor dit ding verzeihen, wat we gedaan hebben. En Jezus gaat het schijnen als we dat vrij maken. Dat we kunnen vrij worden. Want wie bloß aan de beschuldiging blijven doen en de bedreigde toekomst blijven, dan kan God goed tegen ons leven ook niet. En verder wat ik van de 4e klas brokken deed, we zeggen, Jezus, we gaan bold terug. Hij zegt, check, ik kom bold terug, dan ga je loon met me. En ieder man te geven doen als hij je doen heeft op de eerd. Doen als hij in de werken zijn geweest. De lezenplan is al betaald. Dat is al betaald. Maar deze ding wordt nog verrekend. Zo we worden geraad door ons geloven. Niet door je schat zijn. We kunnen niet dollar geraad worden met go to work doen. Die zijn apart. En het wichtigste is dat als noemen en dat boek des levens geschreven staat. Dat is het wichtigste. Dat het hier bijna is. En vandaar weer waar we dit en dit schaffen. En ik zou denken dat dit talt niet, dat talt wordt. We hebben een vers waar ieder gebroken wordt en ieder mens twijfelig maken dat wanneer er lezen. Dat is dat. Matthäus 7 vers 21, daar zegt, niet ieder einer wat haar zei wordt, wat im Himmel niet komen. Maar dat wat mijn wel dat, die wordt im Himmel niet komen. Dan zeggen we, wel, wat wanneer ik haar gezegd heb, en ik zie, wanneer ik hier, wanneer ik im Himmel niet komen. Want deze mensen, wat dit niet beleefd hebben, wat de waarheid niet hebben, die willen met woorden zeilig worden, die willen met woorden haar zijn, en zeilig worden, die worden het niet maken. Maar die wat dit aangenomen heeft, dat Jezus Christus, die wordt zeilig worden. Zo we hebben niet nur van de twijfel zeggen, wel, ik zie een Christus op haar, dat haar gezegd, haar gebruikt. Nou, wanneer waarheid naar Christus best, dan best u en Jezus in heen. Maar zo wat niet in Jezus in heen is, wat er wel met woorden zeilig geworden, die worden het niet maken. Dus dan denken, dat is een grote onderscheid tussen die twee. Dan zegt in Römer 14 vers 13, zegt, we hebben niet meer eens aan je onderrechten. Maar we hebben ons leven moeten spreken, steht ons allemaal een steinfellerij, dat we handvallen. En ik zei, het was in mijn weer, het schrift best anders als dat. Maar we hebben niet meer om rechten. Dus God is een rechter. God wordt alles rechten. Hij wordt in de werken alle rechten. Hij wordt de rechter als du waarheidsburger bent. Zo wie durven God rechten. God wordt rechter. Onze opgave is niks om te spreken. En in te zijn te helpen, hij ook wel Jezus dienen. Hij wil op mijn rechter weg gaan. Dat is onze opgave. En dan denk ik, dat we geen man, zoals eerst al zei, dat we geen man in een hal zijn, wenn hij een zin begonnen heeft, wat niet ging te vergeven. God zei, hij wil zin vergeven. Dat we kunnen zeilig worden. En zo gaan we naar werken, hij doen wat niet geraakt zijn, wat we alle hebben, die wil ook vergeven. Zo de zin is niet touw, zo zei hij, de Himmel is niet touw, wenn je een zin begonnen hast, de Himmel is touw, wenn die niet aanvragen die verzeihen. Maar wanneer we een arm zijn, dan is de zin al betaald. De zin is op Christus alle betaald. Nu was hebben we zelf erkennen dat we aanbrukken om dat de zin te betalen. Maar de zin is al betaald. We worden de rest daar in dat boek niet geraakt geworden, non als we gedaan hebben. En dat boek waar ons nummer staat, als we zeilig zijn daarin niet. We zijn gewoon geen klein beetje zeiliger dan zeilig. We zijn zeiliger en niet zeilig. En dan wordt niet gevraagd, oké, die best zeilig zijn dit. Nou, dit helpt je nog te zeilig worden. Dit helpt je best te loon krijgen nog. Zodat die twee niet even ander krijgen. Römer 8 vers 1 zegt, du hast geen verdammnis voor die wat in Christus Jezus zijn. Die wordt niet om vlees leven, maar om Heil Jezus leven. We werden helemaal terug aan de werk, wat wir immer gesagt haben. Wir sind wahre Brüder en ans Jezus. De Heil Jezus redt ans Jezus. Dat zijn Jezus wil je leven. Het zegt, God is een Jezus. En die worden hem aanbidden, wel maar hem Jezus aanbidden. Zodat Jezus het leven is en Jezus wil je leven.
Dat heel juist tot ons juist reden. En wanneer we dem juist leren nagaan, dan is er geen verdammnis in ons. Paul zegt dat ik ga niet dat mij weer rechten dat, want ik doe mezelf al rechten. Zoals je denkt. Dat is zelfs strenger rechten als andere mensen rechten doen. En zo waar we dat leren in ons leven, dem juist nagaan, wat we hebben in ons, wanneer we waarheidsboeren zijn. We hebben manchmal deze idee. Wanneer ik een Christ zie, wanneer ik zelf een goede werken doe, dan blijf ik geraad. Daar wil ik van wegwegen. Ik zie raad, door mijn geloven, genade, daar zie ik raad. En dit is gaan aankomen. We worden beloond voor dit. We worden niet dollar raad, want we zelf voor goed staan. We worden niet weinig raad, want we weinig doen. Dat we het niet top mixen willen zijn, waar we onze geworden onze erlezing. Dat willen we niet. Zo geven, oder ons een geschenk geven, een beloning geven, dat is Gods idee, dat is niet ons idee. Dat is God maar op te komen. Dus God is een rechter. Hij zegt alles wat hij is. Want in het begin, het kind is haast en dat is veel tijd spenden met dat kind. Dat is het kind leeftijd behandelen. Wat doet het kind behandelen, is al opgeschreven. Zo wij we niemals denken dat maakt niet onderscheid, dat maakt een grote onderscheid. Dan heb je de vraag, waarom zijn kinderen wat er sterven im Himmel? Waarom zijn die niet in de hel? Die zijn im Himmel, dat ze nog ook je willen kunt, geen dit te gaan. Kinderen zijn niet geraad, wie ze erg gedaan hebben. Kinderen zijn geraad, wie ze nog niemals geen dit te gaan. Ze hebben helemaal gelegenheid gehad dit aan te nemen. En wie ze God een rechter is, weet hij dat ook. Hij dat kinderen niemals erg recht en zei, wel, die was 5 jaar oud, maar die had zo kunt weten, nog hij weet graag waar er staat. En sommige dingen bekeren zich al van 5 jaar oud, maar sommige doen het niet. So dat is wat God heeft de kinderen gegeven. Hij heeft een genade, dat de kinderen gelukkig zijn wanneer de sterven dan. En waar is ik op meer mensen gezegd heb, God is een rechter. In Hebreeën 6, vers 10 zegt, God is niet onrecht. Dat hij je werken en je leven vergeten heeft. Hij heeft je leven en je werken niet vergeten. Dus de leven wat du hast gehad te mensen, besonders wanneer het schwarze was, den goed te zijn. Wanneer je nu behaast, we de mensen niet lijden kosten, want dem kost goed zijn, dan heb je een grote beloning op dat. En hij zegt, God is niet onrecht, hij heeft het niet vergeten. Hij heeft alles behouden wat je gedaan hebt. En daar vind ik zeer veel vrede in dat God is een rechter God. En dan zegt hij in Apostelgeschichte 17 vers 31, zegt hij, dat is bestendig dat jeder mens wordt gerecht worden. En dan zegt hij dat hij wordt gerecht worden van een gerechte rechter. Zo, jeder een van ons wordt er aankomen, don't wordt. We gaan niet naar de hel, wie zijn zin begonnen hebben. We gaan naar de hel, wie ze dit niet aangenomen hebben. En dan wanneer we dit aannemen, dan dat we alles graag maken wat we gedaan hebben. Dat is de genade dat we dat vrijheid kunnen doen. En hij denkt, God heeft met alle waarin behandelen. Hij zegt niet dat deze klas mensen, die worden zeilig onrustig aan aannemen doen en deze doen niet. Hij zegt dat alle waarin behandelen. Je pakt alle hetzelfde te zeilig worden. En leren 12 vers 14 hebben we dit vers. Daar zegt het, God brengt alle dingen werken in je recht. Die worden in je heimelijk zijn gedaan, ook die worden goed of slecht zijn. So, we geloven manchmal, we kunnen something versterken, en we kunnen ook. Voor mensen hebben we veel dingen versterken. Maar dan zegt hij, wordt alles geheimelijk even deel houden. En daar waar we alles maar toestaan wat hij ons zei. En dan een vers, de leraar 11 vers 9 zegt, daar zei hij tegen jonge mensen, hij zegt, jonge mens, dat wordt de was, dat wordt je schijnheid. Maar denk aan, dat een dag wordt het voor hem gerecht staan. Denk aan. En als jonge mensen denken veel dat we worden voor allemaal leven. Maar een oude mens denkt met alles, oké, wat ik doe, dat heeft een volging met zich. En zo, in de next klas wil ik naam gaan van
So, in de nächste klas wil ik nagaan van wat we met verschillende materialen buurdoen en wat er wordt ingelezen worden in de restdag. Zij wint wat waren.